hiermee omgaan? Hoe kan mijn hartslag nu vertragen, wanneer ik jou daar zie staan? Het is zo moeilijk uit te leggen, waarom ik mij zo happy voel. Maar ik durf het niet te zeggen, van wat ik nu precies bedoel. Daarom zing ik, oh jee, oh ja. Je bent voor mij, oh jee, oh ja. Je maakt me vrolijk, maakt me blij, oh jee, oh ja. Mijn hart dat staat op hol, oh jee, oh ja. Ik krijg je niet meer uit de bol, oh. Ik wil het schreeuwen van de daken, maar ik hou me toch maar in. Mijn liefde voor jou zal je raken, zie het maar als een nieuw begin. Maar vooralsnog blijf ik wachten, en misschien is dat niet goed. Dus zing ik hard in mijn gedachten, hoe het wel als het verder moet. Daarom zing ik, oh jee, oh ja. Je bent voor mij, oh jee, oh ja. Je maakt me vrolijk, maakt me blij, oh jee, oh ja. Mijn hart dat staat op hol, oh jee, oh ja. Ik krijg je niet meer uit mijn bol, oh. Oh jee, oh ja. Je bent voor mij, oh jee, oh ja. Je maakt me vrolijk, maakt me blij, oh jee, oh ja. Mijn hart dat staat op hol, oh jee, oh ja. Ik krijg je niet meer uit mijn bol, oh jee, oh ja. Underneath the sea, and I swam into an endless trance. Oh, I move like a jellyfish, and it feels like you've changed. As you know the others feel, I don't wanna think of it. Scream across another bridge, something you could never touch.
is een bijzonder fenomeen. Een goed stuk dat je raakt, kippenvel van top tot teen. De intense drang om zelf muziek te maken maakt me gedreven de juiste snaar te raken. In niets ben ik zo enthousiast als in de muziek. Meezingende mensen, dat is echt uniek. Als spelend vergeet ik alles om mij heen. Puur genietend van wat ik doe en dat niet alleen. Een hart vol muziek maakt mij blij als een kind. Het betekent soms meer. Muziek maakt mij blind, dan ga ik zweven door gedachten. De muziek overwint. Hey. Als muziek begint te spelen, doet iedereen mee. Zorgen lijken te verdwijnen als golven in de zee. Ben ik verloren, en zonder muziek niet tevreden. Hey. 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 Muziek is een soort van gezonde verslaving. Beschouw het als de eerste vorm van de beschaving. Het brengt mensen bij elkaar om te genieten. En ik maak muziek om een druk leven te ontschieten. In iets ben ik zo enthousiast als in de muziek. Meezingende mensen, dat is echt uniek. Als spelend vergeet ik alles om mij heen. Puur genietend van wat ik doe en dat niet alleen. Een hart vol muziek maakt mij blij als een kind, het betekent soms meer. Muziek maakt mij blind, dan kan ik zweven door gedachten. De muziek overwint. Als muziek begint te spelen, doet iedereen mee. Zorgen lijken te verdwijnen als golven in de zee. Ben verloren, is zonder muziek niet tevreden. Hey. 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 Een hart vol muziek maakt mij blij als een kind, het betekent soms meer. Muziek maakt mij blind, dan kan ik zweven door gedachten. De muziek overwint. Als muziek begint te spelen, doet iedereen mee. Zorgen lijken te verdwijnen als golven in de zee. Ben verloren, is zonder muziek niet tevreden. Hey. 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 Hey.
droom ik dat jij er niet meer zal zijn. Dat ik alleen ben, alleen en heel klein. Klein en onzeker, onzeker en bang. Bang voor de toekomst, maar dat duurt nooit lang. Want als dromen vervagen, als stil voor de zon. Denk dan aan die dagen dat het begon. Dan vul ik mijn glas en drink ik op jou. Dan vul ik mijn longen en zing ik voor jou. Jij bent de zon, jij bent de zee. Jij bent de liefde, ga met me mee. Jij bent de zon, jij bent de zee. Jij bent de liefde, ga met me mee. Want dan gaan we samen naar verre landen. Een eiland omringd door goudgele stranden. We leven van de liefde, de zon en de zee. Dus blijf daar niet zitten en kom met me mee. Want als dromen vervagen, als stil voor de zon. Denk dan aan die dagen dat het begon. Dan vul ik mijn glas en drink ik op jou. Dan vul ik mijn longen en zing ik voor jou. Jij bent de zon, jij bent de zee. Jij bent de liefde, ga met me mee. Jij bent de zon, jij bent de zee. Jij bent de liefde, ga met me mee. Want de tijd zal ons leren wat wij nog niet weten. De tijd zal ons leren verdriet te vergeten. Dus kijk naar de wolken en drijf met ze mee. Lach naar het leven en kom met me mee. Want als dromen vervagen, als sneeuw voor de zon. Denk dan aan die dagen dat het begon. Dan vul ik mijn glas en drink ik op jou. Dan vul ik mijn longen en zing ik voor jou. Jij bent de zon, jij bent de zee. Jij bent de liefde, ga met me mee. Jij bent de zon, jij bent de zee. Jij bent de liefde, ga met me mee. Jij bent de zon, jij bent de zee. Jij bent de liefde, ga met me mee. Jij bent de zon, jij bent de zee. Jij bent de liefde, ga met me mee. Yeah, Huh? Refuse, Autodidact Mixtape, The Puzzle. Setballers Records, Yeah. Audiophrenic. Deze CD is uitgekomen op 8 november, sindsdien voor iedereen gratis verkrijgbaar. Zoek hem. Zoek hem. Ja, Vind toch? hem, vind hem. Vind hem. Vind ons. Yeah. Ha. Ik weet dat je er niet meer bent, ik kan je moeilijk spreken. Zoals we vroeger altijd elke dag wel een keer deden. Maar dat kan nu niet meer, ik kan geen ander vertrouwen. En sinds je weg bent is er niemand die je kent zoals jou. Kan het nog steeds niet begrijpen dat het stuk wat je reed de laatste keer zou zijn dat je nog een stuk hebt gereden. En dat we 5 minuten daarvoor waren met z'n tweeën. Die weten dat het leven uit je lichaam was verdwenen, hè? Hoezo moest jij gaan? Neem me dan in zijn plaats. Maar niemand houdt zoveel als hun van jou doen, ik begrijp dat. Je was mijn kracht en ook al zag je het niet. En alles wat ik voor je doe, al het geld wat ik verdien mag van me afgenomen worden. Als ik jou dan bij een dag kan zien, een keer je lach kan zien. Maar dat betekent niet dat ik niet sterk in mijn schoenen sta. Nee, ik dacht het niet, maar voor jou zal ik het wel doen. Alsjeblieft, yeah, alsjeblieft. Maar voor jou zal ik het wel doen, alsjeblieft. Ik zeg alsjeblieft, maar voor jou zal ik het wel doen, alsjeblieft. Alsjeblieft, maar voor jou zal ik het wel doen, alsjeblieft. Alsjeblieft, maar voor jou zal ik het wel doen, alsjeblieft. Maar pa, waar was je al die tijd? Ik had je nodig, ja nodig, maar niet dat jij begrijpt dat ik zonder jou niet zou worden wie ik nu ben. En toen de dingen heb gedaan waarvoor jij me niet hebt beschermd. Ik wil niet wijzen met mijn vinger, kan niet zeggen dat ik spijt heb voor iets wat ik heb gedaan op een moment dat het voor mij het beste leek wat ik kon doen. Wil niet leven zoals toen, maar ik kijk terug met trots. En als het moest zou ik het overdoen, want dat heeft mij gemaakt. De keuze maakte ik de juiste. Voor mijn gevoel ben ik blind en blijf ik tasten in het duister. Ik laat me nooit misleiden, maak me fouten of ik wist niet. Seconden stikken door, mijn hoofd blijft draaien als een frisbee. Het lijkt dat bij alles wat ik doe met pijn. Want dat ik het niet zag betekent niet dat ik niet vrij was, gelukkig. En anders zal ik nooit staan waar ik nu ben. Geloof me, ik had ook krachten nodig die ik niet heb. Niet heb, niet heb. Ik had ook krachten nodig die ik niet heb. Niet heb, niet heb. Ik had ook krachten nodig die ik niet heb.
maar voor jou zal ik het wel doen. Alsjeblieft, Maar voor jou zal ik het wel doen. Alsjeblieft, Maar voor jou zal ik het wel doen. Alsjeblieft, Maar voor jou zal ik het wel doen. Alsjeblieft, Ja, reviews, reviews, Triple X, de Puzzle Setballers. Autodidact mixtape. Check hem nog steeds. Yeah, 2014 alweer. Ha, Tijd vliegt. sowieso. Yeah, Dank jullie wel. alsjeblieft. Ja toch? Ja man, dat was hem alweer man. Dat was hem zeker. Dat was hem al zeker. Dankjewel. Voorproefje. Voorproefje van de mixtape. Zeker. Zijn we klaar voor de volgende? Ik denk niet dat we... Okay. 1, 2, 3, 4. I'm trying to lose the spirit. I watch the others disappear to lower heights. You seem to be the two-faced hero, the orange sun and the bloody eyes to lower
The Exit Light Empire, Dokkum. Straks doen ze nog een noemer. Geweldig. Jonge talenten jou we graag een koor zoeken. En dat zullen we deze vrede mee in Noorderwind live. De jachten ging uit in Ouderleijen, jongt René Soethout en hij went het er net eens. Als de longs de paardwiezes riet, dat Ouderleijen op stier, wie er altijd nieuwsgierig hoe hokker dwarpke het wijzen zou. Maar hij kwam er nooit. Doch zwiert hem direct duidelijk dat het oer Ouderleijen gaan mast, doet er een versje van de Bee Gees oerzetten woer in het Friesk. Oh ja? Ja, een heel verhaal, maar zo, Nou, maar zo is het al. Ja. in deze DVD, want dat is de onleiding dat je hem hier binnen. Er zit nog een volle lange verhaal. Ik ga een DVD in de hoor, daar staat die naam voor op. We gaan eraan en op praten met Henk Torens, maar eerst maar even met die. Wat is dat voor verhaal? Hier is een Bee Gees nummer in de hol of zo? Ja, ik zat ooit in een project, een Bee Gees project. En ik wou ook een nummer laten overschrijven in het Fries. Massachusetts. Goed, dat kwam in de vriezer te liggen en er ging een paar jaar overheen. Totdat ik Henk via toevallige omstandigheden tegenkwam in een ziekenhuis. Henk was daar voor zijn werk en ik kwam op visite bij mijn broer. Die had ik al 7, 8 jaar niet gezien. Dus dat was al heel bijzonder. Ja, Henk kwam uit Ouderleijen en ja, 1 plus 1 is 2. Ik zei dat ik ooit eens een keer een nummer op laten omzetten, zeg maar, in het Fries. Ja. Nou, Henk was meteen razend enthousiast en dat is nu precies een jaar geleden. Dus, nou, dan zit je zomaar op de Gouden Bank bij Omroep Friesland. Ga je morgen een feestelijke dag te meer erin. Ik let even de mensen die op dit staat aan de televisie sjoggen. Even de dvd's zien, want die kreeg ik van Henk. Prachtig mooi vakkant. Eerst maar even naar nou ja, de layout, zo wat dan mooi is. Waar gaat het maken? Absoluut, daar zit ik een verhaal achter. Dat is een foto die hier, nou 20, 30 schat ik in. En we zouden wel een dvd-mootje, ik maar René, op de wijze van de Massachusetts, van de Bee Gees. Tijdloze muziek, je hebt ook een tijdloos document bij. Dus als je just naar die foto, die is van de jaren 20, die streek die is er nog steeds. Nog steeds even feeriek en sprookjes achter dat die eigenlijk voor jou seizoen is. En zo hebben we op het dvd waarom je aan wond, zeg maar. Tijdloos document. Maar wat een bijzondere ontmoeting eigenlijk. Met René, dan kom je kort zien in een ziekenhuis. En uiteindelijk komt er een heel verhaal dus achterbij. Ja, nou, dat is wel bijzonder inderdaad, want ik ben dan een soort maatschappelijk werker. Ik werk trajectbegeleider bij Sien. En ik begeleidde de broer van René. En die lag er slim ziek in het ziekenhuis, leefde het 6 zezen. En op dat moment, dat is precies niet alleen, heb ik René getroffen. En die kwam uit het nummer Ouderleijen. Ik ben voorzitter van het dorpshuis. Een renovatie in april. We zouden hier maar wat met doen. Dus ondertussen wil het dorpshuis eruit halen en echt wat dorp maken. Maar dat is eigenlijk tegelijk opgegaan met het verhaal van René zijn broer. En nou weer de dvd klaar. En dan hebben we morgen een presentatie. En de broer komt morgen ook. Dus Kees, de groeten bij deze, hij zit er zien. Dus dat ging gewoon hartstikke goed met Kees. En we zijn klaar. Ja. Dus we hebben aan beide kanten het jouw een heel bevredigend gevoel dat we nou morgen optreden kunnen, zeg maar, en presenteren. Ja. Nou, het wordt wat alleen presentatie, dvd, vakkant, muziek. Nou, we krijgen dat noemer straks echt nog live in de uitzending. Vind ik hartstikke leuk trouwens. Maar de dvd zelf, vertel hem, wat voor verhaal zit hierachter? Wat is hier op de zien? Het is in eerste instantie het nummer Massachusetts, of de Ouderleijen. Ja. Een mooie clip. We hebben in september een clip maken met René en Petra. En René's vrouw, die komt ook mooi te spelen. Nou, en Willem Caperen zit er een groot onderdeel van. We hebben dat georganiseerd en dat is een clip voor het hele dorp. Dus alle hotspots van het dorp. Dus we hebben een cafeetje, een kids, en een kist wat echt het dorpsleven. Dat komt erop waarom. Onder geen enkel tijdsbeeld was er in waarom vinden kist. Dus 20 jaar is nog steeds. Maar het was actueel. Zeg maar. Ja, geen auto's van deze tijd, maar dat soort dingen. We hadden Stritland aan natuurlijk sloopt en al. Nee, maar. Heel decor hebben we. Ja, we hadden wat werken hoor, maar het is wat. Maar je mag een tijdsdocument met je won dus met deze dvd. Nou, eigenlijk een tijdloos document. Hè. Daar met heel de Talsma had ik de tekst erin geschreven. Dat is familie met een Fries krooster. Die had ondertussen 3 boeken nu. En een oud lijster, of hoe neemt dat eigenlijk? Oud lijster. Ja. Dus die hebben vregen om de teksten erin te schrijven. Ik een beetje smeug. Die weet ik wat de sfeer, wat we zien laten willen. En wat doorgebracht worden moet. En dat ken je heel geen oor. En dat is echt een tijdloos iets. Die boeken blijven ik voor het leven. René, je bent dus een betrekkelijke boetesteender in Ouderleijen. Kist het dwars nou een beetje? zo langzamerhand wel, ja. Ja, dat zou ik zeggen, ja. Tot vervelens aan toe? Nee. Definieer het eens, wat voor dwarp is het? Ja, heel gemoedelijk. En toen... Vroeger, dat een klein verhaaltje, reed ik altijd langs, maar je liet altijd het bordje altijd rechts liggen, Ouderleijen. Je denkt van ja, wat zal er wezen? Dus het bleef altijd wel wat hangen. En ik ben er dit jaar achtergekomen wat het is. We hebben de clip daarop genomen en het was fantastisch. Iedereen werkte mee en het is gewoon een prachtig dorp. Ja. Dus absoluut. Maar dat is een van die, ja, we hadden meer gelukkig in Friesland, zo'n dwarpje wat iedereen ook al kent, ook al helpt. Dus zal ik het nodig gebeuren om roddels en orenzaken, maar dat jet ik met leven toch? Ik bedoel, een echt dwarpke dus. Want hoeveel mensen waren er?
Nou, goed 240 man, dus 110 huishoudingjes. En de grudder is eigenlijk net. Hè, maar het is wel waarschijnlijk het is een bijzonder dorpje, want je mooie wezen wie je binnen. Maar alle apartigheden en wat er ook maar bij, maar die zal die er recht uitdraaien. En dat moet eigenlijk het gevoel van een dorp ook wezen. Zelfs een woordpiek zou zich daartussen willen. Kom eens mooi niet om maar even. Hoe zit het nou met, want wie kijkt hoe Hilda, hè? Die had dan de Texas kunnen, die wennen het daar net meer. Hoe is het met het, hoe zou ik het zeggen, het verhuizen en het trokken van het dorp? Waren er nog een protte mensen die, nou ja, zeg maar, de heid en mem en de paken beppen daar ook opgroeid binnen? Of is er een grut verin in het dorp? Nou, dat is misschien wel even leuk om te vertellen, want het nummer van de Massachusetts gaat ik over heimwee. Ja. En in het nummer wat er nee aan station gaat, dan komt ik wel een beetje minder loer trouwens dan wat we kregen. Dat is wel super. Maar daar zit ik het heimwee in. Het is juist dat ik in een clip weer waarom. Van mensen die weer waarom komen. Ik ben er onderhorend zelf in van. Ik heb ook boetenaarlui winnen, vriendin, band. En je komt er weer waarom. Je wil weer waarom naar het dwarpse. Dat je de band daar ook in opgroeien leren kennen. Dus, en er komen steeds meer jonge huishoudingen weer waarom. Dus de trolloop is gezond. Ja. En het leeft dus. Het leeft, absoluut. Ja. Nee, maar ja, goed, het is een zwaar in heel Friesland. Mensen die uit de Lietse dwarpjes wij worden vaak hele rare plakjes kinderen worden. En dat is mij allerlei gelukkig net onderhouden. Dat wordt mooi een dik feest dus. Daar gaan we wel vanuit. We maken een heel leuk feestje van. Spannend. Na een jaar dan is het eindelijk zover en dat moet ook. En hoe was er nou aan wijn dat er een hoeske vrij komt? Of? Ja, dat weet je maar nooit. Maar het zou geen straf wezen in ieder geval. Oké, nou dat is mooi om te jaren. De DVD is van de oud-lijsters, neem ik aan. Maar is hij nou aan te verkrijgen voor andere mensen die er ooit wennen hadden, die speciaal gevoel bij het dorp? Ja, we hebben zo'n van de met een schappelijke prijs wezen, schappelijk dorp, schappelijke prijs. Dus voor tientje kist een keerpie. Nou, dat is mooi nieuw. De opbrengsten die gaan dan indirect komen die weer om in het dorp. Omdat we in de renovatie van het dorpshuis, we bijvoorbeeld ook naar je meubels hè. René had zo'n, ik vind het zo mooi, ik vind het zo'n uniek project. Hij zei alles wat ik doe en op en rondom die cd. Dat mooie broeken van het dorpshuis. Dat het optreden mooi jongen. Ik heb het geheel gratis verzorgd. Dus de gratis intree. Kom alsjeblieft mensen. En vooral de oud-luisters. Dat is zo heel mooi wezen. En dan ja. Leuk. Zullen we het noemen dan? Ik vind het best. Nou ja, doe. Ja, Ik had dit makkelijk praten, ik stuur zo naar de microfoon aan. Nou goed, René Soethout, die gaat naar de zangmicrofoon. En dan krijgen we dus, dat nummer we hebben te horen hier van de Bee Gees, maar dan met een prachtig mooie tekst, Oer-Orde Leien. Nog even snel Henk, want hij moet er nog even naar de microfoon. Hoe laat begint het morgen? Achter worden de zaal in, je hebt jou en een stipt presentatie. Het hele dorp moet er gewoon heen, hè? Ja, maar we merken net lang allemaal horen. Het formele stuk, 8:45 is gebeurd en dan gaan we feest vieren. Geen lange preken. Alsjeblieft. Hartstikke mooi. René, best u er klaar voor? Hey, de Wijek. Live in Oordewien. René Soethout. Ik viel, ik maat weerom in oude leien. Mijn tensen loeken mij, mijn bette groen. En de jochten gongen uit in oude leien. Op de dag dat ik het dorp uitroem. Ik ha bezocht te wenjen op oren plakken. Maar ik vielde mij nog sneeuw thuis. En de jochten gongen uit in oude leien. Ik zag ze weg, zij lieten mij naar huis. Ik ben weerom in oude leien. De mensen die ik koe, ik haat ze mist. En de jochten gongen uit in oude leien. Ja, oude leien. Ik blijf vaak goed hierin. In oude leien. In oude leien. In oude leien.
Yeah. Reviews, The Puzzle, Setballers Records, Autodidact, Audiofrenic op de beat, Yeah. Danny Maas op het refrein. Yeah. Bekijk de videoclip op YouTube, download de mixtape, Doe gratis. Yeah. Ik heb jaren alles gegeven voor mijn muziek, want ik had een droom die ik levendig tapte op beats. Mijn gevoelens beschreef ik in vlagen als het kon. Moeilijk te verwoorden, principes werden tot één gevormd. Het was een eenheid, mijn structurele basis. Het houdt me op de been als het lastig wordt. Vandaag is een nieuw begin en het einde vormt een nieuwe start. Had niet echt veel zin om te eindigen in een nieuwe stad. Ik wist mijn visie werd beperkt door wat ik zag. En zag het grote plaatje door de dagen dat ik niks had. Maar niet vergeten, het is ook anders geweest. En zou het zijn als ik nooit was opgevangen door Jay? Snap je niet, want ik heb ook mijn kansen verdiend. Toch heeft de straat me vaak geraakt en heb de nachten gezien. Maar ben daar nooit alleen geweest omdat ik samen was met jou. En jij er altijd voor me was, zal ik hetzelfde doen voor jou. Blijf geloven, Yeah. ja en geloven in dat ene doel. Blijf geloven. Dat ik steeds voor me zie. Reviews, Geloven, ja Autodidact. en geloven blijf geloven. in dat ene doel. Doet ik dat echt Yeah. bereid? Kijk, mijn moeder zei me jongen, weet wat je hebt. Praat met mijn vrienden, zegt ze wijs me de weg. Ik nam de tijd, heb hard gewerkt aan mezelf en kan gelukkig zijn met niks, maar ben wel bezig voor geld. Haha, snap je? Ik werk hard voor waar ik wil zijn. Ben onderweg, maar mijn plannen kosten veel tijd. Ik denk rustig na, het kon vanzelf rustig gaan. Ik rook te veel, maar het helpt en houdt de druk omlaag. Yeah, je ziet me werken naar mijn toekomst. Denk aan mijn vrouwtje, zeg haar vaak dat het wel goed komt. Je moet niet denken dat ik je vergeten ben, want wij gaan way back. Mijn eerste tekst met jou geschreven heb. Uit mijn gedachten zie ik ben onderweg. Jullie wachten op je tijd terwijl ik wacht op mijn plek. En dit is alles wat ik voel, maar niet dat het gepland is. Het leven dat liep raar en nam een andere wending. Geloven, Yeah. ja en geloven Blijf geloven. in dat ene doel. Yeah. Dat ik steeds voor me zie. Danny Maassen. Geloven, ja en geloven Zeker man. in dat ene doel. Tot wat? Doet ik dat echt bereid? Shout-out naar iedereen van de Puzzle, Setballers Records, Yeah. Dona B die aanwezig is voor de support. Love voor jullie allemaal man. One. Check ons op YouTube. Danny Maassen, YouTube, blijf geloven, Autodidact mixtape, de Gratis. Puzzle Setballers 2014, check iets. Yeah man. Love. Audiofrenic. Yeah.
sailor shore and told her he was dead in a weather that he wrote to her. The last twice he said, farewell, farewell, my own true love. On earth we meet no more. We'll meet on that eternal shore, on that bright heaven above. My thoughts shall be of you, my love, when storms are raging high. Though farewell, oh, remember me, your faithful sailor boy. Hey schipper, ik wil varen, schipper, ik wil mee. Ik wil het zoute varen, ik wil met naar zee. Wat hebt gij meegenomen, wat mij van iets kan zijn? Mijn deken, mijn benen, mijn lakens van satijn. Ah man, laat mij niet wachten, gij zult nooit zeeman zijn. In de hangmat zult gij slapen, als gij matroos wilt zijn. Ah, schipper, ik wil varen, schipper, ik wil mee. Ik wil het zout bevaren, ik wil met u naar zee. Wat hebt gij meegenomen, wat mij van iets kan zijn? Ja, delen met kennen en wak met maatschappij. Ah, mouwen aan het dak, gij zult mooi zeeman zijn. Zwart brood, dat zult gij eten, als gij matroos wilt zijn. Ah, schipper, ik wil varen, schipper, ik wil mee. Ik wil het zout bevaren, ik wil met u naar zee. Wat hebt gij meegenomen, wat mij van iets kan zijn? Mijn linker aan mijn benen, mijn handen aan de lijn. Ah, wandel naar de duivel, gij zult nooit zeeman zijn. Een jonkman zult gij blijven, als gij matroos wilt zijn. Ah, schipper, ik wil varen, schipper, ik wil mee. Ik wil het zout bevaren, ik wil met u naar zee. Wat hebt gij meegenomen, wat mij van iets kan zijn? Een vang vol met jullie en een kruik vol brandewijn. Oh, kom hier, laat ons drinken, geef hier die brandewijn. Gij hebt alles van doen om een goed matroos te zijn. Ja, schipper, ik ga varen, schipper, ik ga mee. Ik ga het zout bevaren, ik ga met u naar zee. Ja, schipper, ik ga varen, schipper, ik ga mee. Ik ga het zout bevaren, ik ga met u naar zee. Ja, schipper, ik ga varen, schipper, ik ga mee. Ik ga het zout bevaren, ik ga met u naar Ah, Triple X, je kan mijn EP nog steeds downloaden. Zoek me op Facebook, doe iets. Yeah. Shout-out naar reviews dat ik mee mag vandaag.
Wie is er back in deze bitch? Dit is X, de mensen kijken naar me. Eigenaardig, maar ik geloof in mijn eigen waarde. Kijk ze staren, shit, dat zou ik vroeger zeggen. Kijk al die bitches, vroeger zou ik al die billen kletsen. Kijk wie is back met sikke tracks, ik kom het brengen voor je. Geef me die voorzet, ik zal scoren, het is een makkie voor hem. Kijk, heel mijn team bestaat uit sterren, ja. En komt het erop aan, dan weet ik wel wie ik moet bellen. Je moet erkennen, triple is geen baas in plannen. En fuck Sco, doe me even horen shit, want ik zal nooit bekennen, eng hè. Hoe ik een banger op een beat zet. Ik murder elke rapper als ik een pen en papier heb. Ik murder als je troep roept, ik murder als je swag doet. Ik murder elke rapper die veel praat maar toch niets doet. Ik murder als je troep roept, ik murder als je swag doet. Ik murder elke rapper die veel praat maar toch ze willen vragen stellen. Triple, joh, gaat het met je status? Nou, ik geef geen fuck omdat het helemaal niks waard is. 5 minuten fame is niet aan mij besteed. Gasten verkopen een reet, maar houden er niks aan over. Ik overleef als ik overneem, ik onderneem. Het is nu tijd voor de EP. Bommen die drop ik nog steeds, boom. Ik breng die bangers, boom. Wie is weer enge, boom. Sta straks in je geheugen gegrift. Shit is moeilijk, net als lopen zonder knieschijf. 15 regels maar op één optellen wie de real blijft. Wat is er? Beter denk je na als je me aanspreekt. Dit is die vieze rapper die in 16 bars je naam breekt. Ik murder als je troep roept, ik murder als je swag doet. Ik murder elke rapper die veel praat maar toch niets doet. Ik murder als je troep roept, ik murder als je swag doet. Ik murder elke rapper die veel praat maar toch niets doet. Still trying this? Are you so naive? A brand new way. Is there fire in my way back home? A brand new summer day, a brand new love to see. Future hopes and fears are laid in hands of suited prophets. An algorithm